Oké, nou dat geloof ik. Hadden jullie media besteld? Nee. Nou, een goeie. Goedemorgen. Je bent net Fries. Nee, helaas Nee. niet. Wat zijn jullie aan het doen? De zeilen aan het drogen op het eind van het seizoen. Oké. Dus de laatste tocht zit erop en nu mogen ze de loods in of naar de zeilmaker. En nou, hier kunnen ze lekker drogen. Want waar komen jullie vandaan? Nou ja, het schip komt hier uit Stavoren. Maar ik kom oorspronkelijk uit Duitsland. En mijn maat en meneer die nu weg is uit Makkum. Ja. Dus je hebt wel dit als standplaats, zeg maar. Dit is niet onze lichtplaats, normaal in de spoorhaven. Maar ja. Wat is dit voor schip? Want het is enorm. Het is enorm, ja. Het is een clipper uit 1897. Heel oud, maar wel goed onderhouden en zeilt prachtig. Nog steeds. En daarmee kun je het wat op. Platbodemschip is het. Je kunt droogvallen op het wat. Ja, ja. En, ja. Dus, maar je kwam zelf uit Duitsland? Precies, ja. En je woont wel in Nederland dan? Ja, ja zeker. Sinds 4 jaar of zo nu, ongeveer. Ja. En ook hier naar school gegaan, voor de zeevaartschool en zo. Oh ja. Dus ja, dit is wel mijn plek hier geworden. En mijn familie doet het eigenlijk niks met water. Het was gewoon, ik ben er ooit op schoolkamp geweest. En dan dacht ik, hé, dat is leuk. Ga ik maar proberen. Ja. Ja. En dan koop je zelf een schip? Is het je eigen schip dan? Nee, dat is niet mijn eigen schip. Dat is, hoort iemand anders ook hier uit Stavoren. En wij varen nu voor hem 1 seizoen. En daarna neemt hij het zelf weer over. En dan gaan we op zoek naar een andere. Ja? Ja. Maar je blijft wel in Nederland? Ja, zeker. Ja. Friesland? Ja, dat ook zelfs. Ja, inderdaad. Dus we blijven ook in Friesland waarschijnlijk. Maar kijken. Ja. En heb je een druk seizoen gehad? Ja, heel druk. Nee, het is wel goed. Het loopt wel weer aardig goed na de corona. Het is nu weer op een normaal niveau, zoals daarvoor. Dus ja. En wat trekt jou nou zo aan het zeilen? Nou, gewoon puur dat buiten zijn elke dag. En dat werken met de mensen, dat omgaan met de mensen die hier naartoe komen om een goede reis te hebben. Om een ervaring met de natuur hier in Friesland te hebben. Dat is gewoon hartstikke mooi. De mensen komen en ze zijn eigenlijk altijd blij, want ze verheugen zich erop. Ik moet echt nooit... ja. Het is gewoon leuk. Leuk werk. Ja. Heel bevredigend. Maar, Veel terug. ja, maar word je niet gek van schoolkinderen, zeg maar? Als je de hele... Nee, joh. De afwisseling is goed. Het is ook goed dat we niet altijd schoolkinderen varen, maar weet je, dan heb je een schoolreisje door de week en op het weekend een familieclub. Dat houdt het wel spannend, dat er gewoon afwisseling is. Maar en vandaag dus de laatste dag? Ja, zeilen drogen, afslaan straks en dan gaan we nog een beetje ontroesten voor de winter en dan is het klaar. Wat ga je dan doen? Nou ja, winterwerk. Dan moet alles gelakt worden en geschilderd en binnen goed schoongemaakt en dit soort dingen. Ja, onderhoud. Onderhoud aan het schip. Ook even wat rust nemen, maar vooral onderhoud. Ja, dat wat je in de zomer niet kan doen. Dat vind je ook leuk? Ja, zeker. Dat is een beetje dat is dan de rusttijd. Dan ben je met z'n 2 of 3 werk je gewoon aan het schip. En dan heb je niet zoveel mensen om je heen. Je kan gewoon een beetje lekker klussen. Ja, dat is ook prachtig. Nou, ik zou zeggen nog een hele mooie dag. Dankjewel.